Ja, mensen begrijpen natuurlijk net dat Toen je praat, wij binnen je net om een nieuw Fries festival te bedenken en ik net om een nieuw Simmer 2000 te bedenken. En in het algemeen net om eenmalige evenementen hier even over tafel gaan te liggen. Wij vinden misschien al dat deze provincie op zo'n zodanige manier in elkaar zit dat er een structurele veroring nodig is. En dat is eigenlijk een mentaliteitsveroring. Ja. Toch? En wij hebben al uw specialiteiten, uw vakgebieden, uw achtergronden. En wij zullen op die vakgebieden zullen we dat al gewoon gebeuren. Ja. Maar waarom wordt het dan bijvoorbeeld Simmer 2000 of zo? Of de slachten, of wat hebben we nog meer afsteden toch? Die worden wel heel dit neemt. Waarom worden die dan heel dit neemt? Zou dat dan wijzen omdat het gevoel wat er is, dat we dat bedoelen, in plaats van zijn Elfstedentocht is een eenmalig ding. We hebben heel Grutsko binnen dat het is. Maar het jouw een gevoel mooi van wat we binnen. Dus daarom nemen wij misschien, of worden er dat soort voorbeelden neemt in pers of in oren. Maar ik denk dat het komt omdat mensen snappen dat de Elfstedentocht dat is groeit, de slachten is uniek en dat is één keer fantastisch geweest en dan iedereen snakt ernaar om weer datzelfde gevoel te hebben. En, maar de culturele haardstad is het lang niet zo tastbaar. Het wordt net gefocust op één evenement of op één cultureel aspect, op één uniek iets. Het gaat meer over een mentaliteitsverhoring en ik een bepaalde houding naar je eigen identiteit. Dus het gaat helemaal net zo over cultuur, maar meer om identiteit eigenlijk. Ja. Maar het is natuurlijk zo, die gevoelens die Simmer Tattoos et cetera oproept, die komen wel aan. Die worden wel genereerd. Ja. Alleen nog wat men net in de gaten heeft, wat een heleboel commentatoren net in de gaten hebben, dat dit natuurlijk in het rand gebeurt al van een competitie. Ja, van een Europese competitie. Maar dat is natuurlijk heel lastig om te begrijpen alweer. Want het is een heel complex verhaal, Westmaals is. Want het is een verhoring naar 2024. Als de politici die kennen de komende 4 jaar hier vooruit zijn. En soms die is verder. Die willen vaak net iets verder. Dus het is een hele. Als je bijvoorbeeld de mensen in een Essen of in een oorplak bij culturele haardsteden, als je just hoe die dame wraksel hebben om dat om te zetten. Dat is eigenlijk is het indirect dat bij culturele haardsteden worden. Dus al dat soorten van problemen die maar het is eigenlijk heel bizar natuurlijk dat is maar iets wat mij betreft heel wichtig dwalen best. Maar dan moest je eerst wel kwalificeren. Daarmee wordt het eerst een soort van iets wat helemaal net bij die urgentie past wat mij betreft. Maar dat is dan wel weer wat Abeek zei, dat je in een wedstrijd zit, dat maakt het wat mij betreft binnen 2 hele verschillende dingen, maar het is wel de realiteit waar we in zitten. Dus we moeten eerst wel een heel goed bidboek schrijven, voor we uiteindelijk naar een soort waar we winnaar worden. Ja, dat is wel echt iets wat we net vergeten hebben. Ja, maar is het zo dat het meer is dus als cultuur, hè? Nee, wat volgens mij een heel groot probleem is dat mensen aan cultuur, aan het woord cultuur kun je natuurlijk een heleboel verschillende betekenissen geven. Identiteit is ook een onderdeel van de cultuur, zeg maar. Om een praktisch voorbeeld te geven, een van de redenen waarom ik hier zit als ondernemer, is omdat wat we in ieder geval in Friesland zien is dat we hier een heleboel HBO-studenten hebben, waarvan een groot gedeelte vertrekken. Op dit moment, omdat er te weinig werkgelegenheid is. Dat hoeft helemaal niet. Als je deze tendens door zou zetten naar iets over 15 jaar en een schrikwekkend beeld van over 15 jaar, dan kun je ervoor kiezen of om nu zeg maar op een gegeven moment de handdoeken in de ring te gooien en te zeggen sorry jongens, maar dit gaan we op deze manier doen en we laten het gaan. Of je kunt kijken of er een kentering mogelijk is op basis van een aantal identiteitseigenschappen die wel degelijk te maken hebben met cultuur. Maar kan de culturele haardstad dat verhoren? Ja, dat denk ik wel. Sterker nog, daar is het voor bedoeld. Wat je kenbaar kunt maken is welke kansen er zitten in rurale gebieden. Gebieden zoals Friesland, maar niet alleen als Friesland. Maar Friesland kan een voorbeeldsituatie zijn voor andere gebieden over de rest van Europa. En misschien wel over de rest van de wereld. Waarin je nog steeds
door een aantal veranderingen aan te brengen in de manier waarop we nu leven, we nu bepaalde dingen doen, mensen hier perfect kunnen blijven wonen, met een economisch rendement en een baan en alles erop en eraan. Vanuit huis werken, via het internet. Mijn onderneming doet niet anders dan dat. En het is belangrijk dat mensen inzien wat voor kansen het geeft. Wat voor kansen dit landschap geeft en wat voor kansen onze culturele identiteit zeg maar, scheppen. En maar om die boodschap uit te dragen. Maar over cultuur. Maar de rest... Ik is toch dat ik leer waarom als het net enkel een culturele haardstad is. Wat is het meer? Het is een mentaliteitsverandering. Wij hebben natuurlijk een lang stuk daarover geschreven, maar een heleboel voorbeelden uit onze eigen gebieden werd uitblikt dat wij hier toch als Rhône-provincie, als Rhône-gebied, met een bepaalde mentale kaart zitten. Wat is een mentale kaart? Nou ja, wij vinden bijvoorbeeld uzelf wij kopiëren vaak oplossingen die in het centrum bedacht worden. Als er constateerd wordt dat er in Noord-Eerst-Friesland een economische achterstand bestaat, dan kunnen wij net alles bedenken als een snel die gaan lezen naar de stad. Want ja, dat zullen wij gebeuren in de rest van het land, dus dat zul hier ook wel werken. Maar kunnen wij net zelfstandig denken? Nou, wij hebben natuurlijk een soort, er is natuurlijk in zo'n provincie als Friesland, maar dat geldt lieke goed voor oren minderheidstalige plattelandsgebieden in Europa, altijd een soort latent minderwaardigheidscomplex ten opzichte van het centrum. En dat heb ik nog nooit vandaan. Nee, maar wij wel. Hoe kom je hem daar nou bij? Ja, maar wij zoeken heel erg naar de Randstad en we willen dan eigenlijk meteen het braafste jongetje van de klas wezen, zeg maar. We kunnen heel weinig denken vanuit onze eigen kracht voort. En dat vind ik gewoon heel erg jammer. Ik denk van, we hoeven net meteen te kopiëren of krijgt het wel alsof. En meteen dan, wat we dan ook heel erg hebben, we willen ook het allerbeste meteen wezen. Maar juist, als we uzelf beter kennen en veel meer naar uzelf zorgen en daar ik onze kracht uit willen te halen, ik denk dat we dan een bepaalde unieke omjouwing kunnen scheppen, uniek op het gebied van onderwijs, op het gebied van wenning, op het gebied van werken. Alleen omdat we wel de kracht in uzelf vinden en net te volle proberen mooi te doen. Ja. Maar is de culturele haardstad ervoor om die kracht in jezelf te vinden? Als de voorbeelden van vorige culturele haardsteden, die hebben al dit soort problemen aan hand. Bijvoorbeeld San Sebastian, daar zien ze mij de ETA. En daar zit in de historie een soort, ik neem het maar oorlogen en geweld issues. Daar hebben ze de culturele haardstad bedoeld om daarvan uit te komen. Dus ze hebben, ik weet als je het bidboek lezen hebt, de twee krantjes, dat zit vol met culturele activiteiten om dit issue bij de kop te pakken. Dus wij hebben nou een issue bij de kop van wat wij hier vielen en wij niet alleen, hè. We volle meer die dat vielen, en vooral onze generatie. Dus we hebben dus het is een generatie iets complex en dat gaan we oorwinnen. Dat is een van de aspecten. Het gaat natuurlijk volle meer. Het gaat over landbouw, wat we met landbouw willen. Het gaat over wetten. Het gaat over het onderwijs. Het gaat over... Ja, er is zo'n soort... Die Europese competitie van culturele haardsteden, die jouwt de kans om het op de agenda te zetten. Ja, wij kennen op een geerhingende manier onderwerpen uit verschillende leefgebieden te pakken. En om daar in een programma mooi een soort, vol meer mogelijkheden als het normaal is, om daar maar aan de gang te gaan. En daarom is dat zo belangrijk dat we dat nou aanpakken. En net pas goed 10 of 20 jaar, als die kans hem weer eens een keer voor het stil. Ja, maar dat hoort in een hele scan van de maatschappij in Friesland. Precies, ja, zeker. En dan lees ik boerenbijeenkomsten. Werd er steeds van als uitkomst de bus met blijven. Dan denk ik, ja, we hebben nog maar aan de gang. Je hebt toch gewoon een culturele haardstad en hoe cultuur. Dat jij er ik bij. Maar voor die mensen is dat heel belangrijk en daar moet je even van wijzen. Want zij ben ik de gebroekers van uw slongenskip. Daar gaat het ik om.
En net iedereen, maar het gaat er ook om dat wij weten dat wij beter, we hoeven net mee te doen om de red race om in de wereld mee te doen in de productie van het melk. We kunnen misschien eerst eens kiezen van misschien hebben wij bijzondere melken en kunnen we daar een afzetmarkt voor vinden. Maar het net meteen altijd om die kwantiteit wezen, maar ik over de kwaliteit. En dat die kwaliteit leidt onder de bus in het dorp, dan moet dat uitsprutsen worden. En dan moet je daar ook even van wezen. Dat is ook een beetje de uitdaging waar wij als groep nou voor staan. Wij hebben met elkaar een programma bedacht en een aantal pijlers, zeg maar nou is het zaak dat je zegt hoe je dat gestalte aan kennen in de provincie, wat er nou echt leeft bij de mensen en hoe lief het is. Ik vind het wel een heel mooi voorbeeld. Als dat is wat er leeft, dan moet je onderzoeken hoe je dat oplossen kunnen, want dat is net als mij, dit is natuurlijk een heel lief idee, maar er binnen... Ja, maar er binnen op dat terrein vanzelf een heleboel organisaties en dwarsbelangen die dit soort gesprekken organiseren. Ja. Maar die koppeling tussen lietse dingen en grote dingen en de grote verband, daar gaat het om. Op het moment, daar hebben we het weer over wat Abe zei, die mentaliteitsverhoring. Dat voor u de kwaliteit van het leven voorop staat en het werkje en het onderwijs. En net altijd de kwantiteit. En dat klinkt wat vaag, maar daaruit kun je een bepaalde, een mooi leven hebben. En dat is voor u misschien heel belangrijk. Ja, dat is niks vaags aan. Quality of life is een hele belangrijke term die overal in de wereld gebezigd wordt. Ja. En quality of life in Friesland ligt op een aantal punten verschrikkelijk hoog. Dat weten we allemaal. We hebben een betaalbare huis over het algemeen. Er is hier meer grond, er is hier meer groen. We wonen in de mooiste provincie van Friesland. Ook qua omgeving, van Nederland. Friesland is het de mooiste provincie van Nederland. Ja, mooi. Zo ook uitgekozen. Dus dat zijn allemaal hele mooie dingen. Maar aan de andere kant zijn er ook dingen die verbeterd kunnen worden. Zoals bijvoorbeeld een gebrek aan werkgelegenheid voor jongeren in bepaalde sectoren. Er zijn er een paar manieren waarop je dat kunt aanpakken. Je kunt al die mensen inderdaad voornamelijk de kans geven om naar de Randstad te vertrekken en daar op zoek te gaan naar een baan. Maar er zijn ook een heleboel andere oplossingen mogelijk, waarbij ze zelfstandig ondernemer kunnen worden. Er staan hier meer dan genoeg kantoorgebouwen leeg. De grond en de vierkante meesterprijzen hier ook op het geval van de huur zijn perfect op te brengen. Dus, als iemand mij kan uitleggen waarom dat niet verhuurd wordt en waarom die mensen nog steeds wegtrekken en geen ondernemers worden, dan hoor ik graag een verklaring. Ik denk dat een van de mogelijke verklaringen is dat mensen bang zijn voor dat risico, omdat een heleboel mensen denken dat het veiliger is om voor een baas te werken. Als iets duidelijk is geworden van de manier waarop deze wereld functioneert op dit moment met de economische crisis, is het dat je helemaal niet per definitie veiliger bent bij een baas. Dus maar ook Friesland moet op veranderen. Het terrein van de politiek. Dit vergt toch politieke keuzes. En dat kiest dan net maar een culturele haatsteed oplossen. Volgens mij volgt de politiek nog steeds zeg maar de wens van de burger. Ja. En volgens mij is het voornamelijk de burger waar naar geluisterd moet worden. De politiek moet uiteindelijk daar conclusies uit trekken. Dat ben ik met je eens. Maar je bent teleurgesteld in de politiek dan? Nee, een verordening is bij de politiek net. Dit soort verordeningen kan bij de politiek net wel komen. Dat is gewoon, dat ken je. Dat is voor jou hier. We hebben tot 2024, hè. Dus een echte verordening, die komt uit de historie, komt altijd vanuit de burgerij. En wij zitten als ik net vergeten, wij hebben het definitieve antwoord op die vragen op dit stuit nog net bedacht, hè. Wij zijn bij elkaar en al skoften, en dat keer ik nog skoften terug, om in een proces te zieken naar hoe wij op al die ambities die wij zelf steld hebben, hoe wij daar een positieve inbreng krijgen of teweeg brengen zelf, zeg maar. Hè. En nou ja, ik heb zelf bijvoorbeeld vanuit mijn, ik heb natuurlijk een soort talige belangstelling van, met name van literatuur, hoe wij daar mooi omgaan in Friesland. En ik viel sterk dat er een noodzaak is om daar een impuls om te gaan. En ik zie geen andere manier om die impuls van de groen te krijgen. Als in geer hing mooi al die andere culturele en sociale en mentaliteitsgebieden die er bestaan. En dan kan het misschien wel een impuls van die taal ik werd ontstaan. En daarom griep je dit evenement. Als het worst, stel de winst, dan krijg je dus een heel goed verrukles op Friesland.
Dus wat er dan gebeurt is dat ik compleet oren financierders binnenkrijgt. Ja. Dus er kerst nou echt een filmmaatje bijvoorbeeld. Als er filmmaatje wordt, kerst nou echt een filmmaatje. Omdat er gewoon budgetten komen. Snap je wat ik bedoel? Dus wij kennen u op dat moment profileren, ja. Dus, maar die budgetten, met alle respect die hier binnen, dan is het altijd. Dan kun je nooit die kwaliteit hebben op dat toplevel. Dan kun je nooit de Olympische Spelen hebben toen, wat dat betreft. Het gaat om 80 miljoen hè, die er bij elkaar komen met. Voor een culturele hartstad. Dat heb ik geen idee, dat hangt van het programma af, denk ik. Dat is zo Okay. in de steden. Oké. En ik weet net hoeveel Oud-Friesland er zelf aan bijdragen, maar dat heb ik al hier net. Is het een verschil per stad? Nee, maar dat lijkt helemaal net vast wat er voorkomen met. Er komt eerst een programma, een inhoudelijk programma. En dat is wat je Marmekoor, dat we nou op ziek binnen. En Dus daar dat komt is er wat dan mij een beest bij. Wij houden dus verder net waanden mooi de politieke ronde betekent, mooi het geld, daar zijn oren mensen voor, daar zijn oren gremia voor. Ja. Wij denken over die inhoud nou. Ja, vooral nou die hele discussie rond de culturele hoofdstad, dat het dus in ieder geval allemaal elkaar in gesprek bracht. En we zitten al hier op verschillende disciplines. En je kent elkaar, je weet nou waar je angsten en waar je dromers lezen. En alleen al die discussie brengt al heel veel beweging mee, zeg maar. Ja. En dat juist een hele positieve drive. En nou, ik wil heel erg go with the flow, hè. Ja, en wat leuk is van Nienke Rikst is, hier zit ik al hier al mensen die eigenlijk al dwanden binnen maar die verhoring in gang te brengen vanuit hunzelf. Nienke Rikst is daar een voorbeeld voor. Maar het is zo ongelooflijk fantastisch dat die culturele haatstad een vehikel is. Dat je elkaar nou voelen en dat we elkaar versterken in dat idealisme om met elkaar een verhoring in gang te brengen. Ja. En je mag natuurlijk een beetje uitzien net te gauw roepen van ja, kom nou eens mooi concrete resultaten. Hè. Er is bijvoorbeeld het bitboek hoe pas leuk definitief kleerd wijzen in 2000. De eerste september 2012, of oktober 2012. Ja. Oktober En dan je letter, het tweede dus de red race die zit die twee standen. Dus was dat nog even zezen? Want was dat nog even zezen wanneer het is? Want de eerste weer in 2012. Ja, dat niet hier, ja. Ons kijk net zwaaien. Ons kijk niet knippen. Oktober 2012, maar de eerste bitboek leren. En dat is het laatste. En het tweede in juli 2013. Het gaat er dus wel omdat het duidelijk is dat wij hier net binnen om projecten te bedenken. Wij hebben het bitboek te krijgen en dat is pas de laatste variant ervan is pas ergens in 2013 hoe dat pas kleer te werden. Dat is erop jochten dat je een heleboel vragen beantwoordt van een Europese jury. Hoe je jou denken, waarom moet je jou denken dat jou het worm maakt. En dat is heel wat anders als nou nooit denken over wat voor festival zullen wij eens even op het Slettemermar toveren in 2018. Maar je moet er de meesten wel mee hebben, of net? Je moet er wel de meesten enthousiast krijgen. Wij binnen net uitvoeren om de mensen maar te krijgen. Daar binnen de mensen van in te leven maar op om die in de politiek komen binnen. Ja, wij kennen uw enthousiasme, ik wil u dragen. Ja, dat hoor je nou ik. Maar ik bedoel, het is on politici, on mensen die natuurlijk hier haar achter zetten hebben om dat uit te dragen. Ik bedoel, ik vind net dat ik een soort functie heb om elke maand in een soort sterrenspatje het belang van culturele haatstad uit te lezen. Wij zijn hier miljoenen gang, maar dat bitboekproces. Ja, maar daar ontbreekt het natuurlijk nog gewoon door enthousiasme. Hij hem binnen de bevolking bedoel je? Ja. Dat het is een soort onduidelijkheid. Ja, het ontbreekt net aan enthousiasme volgens mij. Dat hangt een beetje van bij wie praat, ik heb het zelf wel, maar het is een soort onduidelijkheid, een soort ruus. Ja. En dat maakt het wel lastig. En als dat dan diezelfde man in Esten, ik begin er weer over, maar die man in Esten zei, dat is onderdeel van een hele proces. Dat jij gewoon bij dit proces best in zit. Dan krijg je straks ook een discussie van heeg en leeg cultuur bijvoorbeeld. Hoe gaat dat? Want ja, de meesten, dat zei het zelf ook over, hoe kan de meesten erbij? Dan zeg ik, is dat lege cultuur of is dat hege cultuur bijvoorbeeld? Die discussie komt straks. Nou, zij krijgt van dat soort discussies. Maar je hebt waarschijnlijk draagvlak nodig om het heel te krijgen. Ik ben de gemeente hier van jou en de steden. Ja, die sluggen mij draagvlak. Er zullen goede ideeën komen, Martin. Ja. Zeker, en die lezen ik al, ja. Binnen de goede ideeën? Er is een hele soort ideeën al clear, ja. Wat zijn nou goede ideeën die er nou binnen? Ja, ik ben van ideeën ook eigenlijk binnen de pet houden, kan je eerlijk ben.
vind het te link. Ja, ik vind gewoon te link. Dit is een heel goed idee, maar het is een... Komt wel. Ik denk dat het de pers en de volk en de politici, je kunt net een mentaliteitsverandering verwachten in 12, 3 jaar. Dat moet heel rustig gewoon opgebouwd worden, het tijd nodig. Ja. En ik denk zeker dat die negatieve golf die erdoor hinder is geweest, dat is typisch Fries. Want ja, als dat domme gewoon, dan doe je al gek genoeg. En hoeft net maar die holle boven het maaiveld uit te komen, of weet ik veel. Wordt dan nooit wat. Wordt dan nooit wat. Maar ja, dat kun je verwachten. Daar zullen we waarschijnlijk nog heel veel van krijgen. Maar dat is nou typisch, daarom doen wij natuurlijk dit soort dingen. Hè? Ik bedoel, ik vind dat hele gepraat over draagvlakmetingen op een stuit dat het nog niet eens bekend is wat we door hebben zullen, is natuurlijk heel raar. En op een heleboel andere politieke mensen is er geen praat van draagvlakmetingen, want dan nemen politici namelijk zelf verantwoordelijkheden. Maar als het over cultuur gaat, dan wordt dat toch blijkbaar onderhuids nog beschouwd als een soort luxe. En dan is men dus benauwd om beslissingen te nemen en dan tovert men een draagvlakmeting uit de hegel. Maar er is altijd zijn dat het echt van onderop komen moest. Maar dat komt net bij hem bij. Nou, het gaat natuurlijk wel om gevoel en het gevoel dat we uit kunnen dragen. En ik denk... Ik denk dat het heel belangrijk is om nog even te zeggen dat als we van onder opkomen, wij zitten hier al op persoonlijke titel. En we zitten van onderop. Van onderop, ja, en het is net dat wij betellen worden, maar ik viel me belutsen bij alles wat er in Friesland leeft en wat mij betreft urgent is. En dit is zo'n kans om het te verhoren. Nou, dat is wel wat mij iedere jong daar zet om hier te komen, want ik heb wel andere dingen te doen. Dus dat maakt het voor mij wel echt het verschil. Sorry dat je en het is natuurlijk een olievlekwerking. We zitten hier nou nog, nou binnen een helemaal of 10. En ze binnen u nog ik wel eens 20, maar dat worden er aan meer. Hè? Maar die 8 gebieden die er definieerd binnen, dat worden al je deelgebiedjes, werd heel niet meer mensen bij belutsen worden zullen om te praten, om nooit te praten over, ja, jongens, wat maar je zegt er is heel benodig, hè? Want dat is ook belangrijk. Want dan krijgen wij een proteield. De secret zei van, dan komen er volle meer heelkoppers naar Friesland uit. Zit de lijst door. Het is het mooie natuurlijk altijd, de dingen op verschillende kanten belast. Zodra we dat worden, dan krijgen wij oorsoort kansen. Dat geldt net alleen voor u, dat geldt voor iedereen. Er komt meer werkgelegenheid. Dan moest je het maar eens lezen, ik hoef het elkaar niet uit te lezen. Het is prachtig mooi verhaal wat voor kansen dat al je houdt. Voor die alle eer. Nou, het gooit letterlijk Friesland, zoals je net al zei, onder een vergrootglas. Ja, en dat ben ik heel erg trots op. Dat we naar boeten kunnen. Want dan heb je volle meer te bieden dan wat we Shell eten. En dat komt alleen nog terug de culturele haatsteert. Nou, het komt nou op je spaat. En we zitten nu in een generatie hier met 30, 40ers. En we vielen dat nou zo. Ja. Dat is een generatieding. Het giet misschien wel hoe een tijd waar we nou in zitten met z'n allen. Hoe netwerk. We zitten al in netwerken. Dat wordt heel anders dan de 60ers van nou. Ja. Snap je? Het is een hele andere mentaliteit. Het is een mentaliteitsverandering die nou ondergaan is. En dit door onze toekomst. En die van mijn band. En van je band. Ja, dat is een simpel is wel. We hebben tot 2024. Ik ben er heel mee bezig. Van wat wil ik dat misschien in Libbert. Ik denk niet het toe. Maar heel wichtig. Dan kun je natuurlijk wel zeggen, ja, maar is de culturele haatheid even door? Nou ja, de kist dat ik ooit benauwd. Ik bedoel, de oude 20 jaar is er zonder culturele haatheid. Is de situatie net zo onboegd dat wij op dit stadium geweldig enthousiast wezen kennen over wat er in deze provincie eigenlijk gebeurt. Dus daarom is het natuurlijk het meerschippelijk onvielen van de noodzaak van verhoringen. Die maakt het, dat is de size van, nou ja, nou maakt het oors. Ja. We bezieken het oors te krijgen. En daar is culturele haatheid een soort versnellingsmachine voor. Ja. En we moeten nou net meteen denken vanuit de economie. De laatste 20 jaar is er alleen nog maar dacht van hoeveel yield smiet het op, wat voor werkgelegenheid, al die dingen. Nee, en dat het net echt het is net altijd even goed. Loonskip zien er ogen achteruit. De mensen zijn steeds ontevredener. We hebben krimp in het noorden. Van alles nog wat.
Nou, huizen kun je net kwijt. Ik denk dat het nou gewoon een tijd is voor een horen aanpak. En net alleen nog vanuit de economie. Net alleen nog maar van dat smiet zoveel yield op. Nee, we gaan nou eens een keer uit vanuit de kwaliteit. Wat maakt het voor u belangrijk om je te blijven en te willen winnen om grut te blijven op Friesland? Ja. Maar je leeuwen in de maakbaarheid van de maatschappij. Dat je dat verhoren kennen. Wij leeuwen in impuls niet aan in ieder geval. Nee, maar ik ben van de maatschappij, omdat voor mij is het heel klip en clear. Ik ben het maatschappij. Dat begint bij mijzelf. Dus als ik wat wandel, dan begint dat eerste klikje begint bij diezelf. En voorbeelden, hè? Dus we hebben hoeveel culturele haatsteden in de Weest? Ja, de eerste die Athene, maar ik weet Athene, niet ja, hoe lang precies. dat Nee, dat weet ik is. net precies, maar we binnen hier net opnieuw het chillend uitvinden. Het is al een kant-en-klaar ding eigenlijk. Ja, het is Maar dat zich al bewezen natuurlijk heeft. dat het... Ja, dat Wat zich al bewezen heeft in alle steden heeft het zich bewezen omdat ze goed formuleerden waar ze maar zitten. Ja, maar als het zelfs wat het opsmieten had financieel, dan had het hem net altijd bewezen. Liverpool is nou bankroet. De cijfers die wijzen oors uit. In de meeste gevallen is het zo dat iedere euro die erin gaat, er komen 12 weer om. Als je naar de statistieken Ik ziet. wil natuurlijk vol lever hebben. Je net altijd koers. Nee, maar dat is makkelijk waar je de nadruk op legt. Sorry, dan mag ik of erbij zitten of net wel praten. Want anders zit ik mijn stem op achtergrond. Ja, stem met je bed. Ik vreeg je het even opnieuw, Arjen, van levert het financieel wat op? Omdat, wat wie het Liverpool, hè, is de culturele haatstad West, die is nou bankroet. Maar komt dat van de culturele haatstad? Omdat er komen wel revenuen, maar die gaan net naar de gemeente toe, net naar de oerriet, maar naar de toeristische industrie of dat soort zaken. Nou, daar moet je daarvan leren. Wat er dus, je moet dus de share wat er misging is, dames en heren. Er is één negatief voorbeeld. Precies. Er zijn een heleboel positieve voorbeelden. En volgens mij is het gaat hier om een prijsvraag. En je kunt twee dingen doen. Je kunt meedoen of je kunt niet meedoen. Zo simpel Maar is maak het. je net kritisch de nation? Tuurlijk moet je dat. Heel kritisch. Absoluut. Dat ligt bij mooi aan. In Italië is ik praat van dat ze mooi doen. Ik weet net van welke hier. Ik geloof dat er al een joggetje steden binnen die gaan ombonden hebben. Ja. Die steden die doen dat net omdat ze denken dat ze er minder van worden zelf, denk ik. En Nee, maar je ten tweede heb ik net je maakt het toch zelfs onder ten tweede heb ik net vernocht om in een soort tribunaal te bedaren om culturele haatstad te verdedigen. Ik vind het volle interessanter om te praten over het perspectief wat we zelf zeggen. Wat we van u zeggen, wat er gebeuren zal op uw gebieden, wat er verhoren Ja, maar zal. dat heb ik vragen en dat heb ik jet. Ja. Maar er is een kans die komt voorbij. Nou, dan is de eerste vraag, griep je die kans? Nou, als je denkt dat je een kans maakt, dan griep je zijn kans. Nou, wij hopen misschien om die kans te griepen. Als we nou net winnen, is het dan heel erg? Nee, ik denk dat we dan nu zelf altijd kunnen zeggen dat we er wel van leerd hebben. Want er is al een hele discussie op gang komen. En we hebben elkaar al leerd. En we weten waar onze dromen lezen. En waar onze Verbindingen. verbindingen binnen. En hoe wij misschien al verder kunnen.